Hout is hier genoeg op het terrein aanwezig. Dus die maar gaan zagen. En dat is heel goed aanmaakhout. Hij heeft hier een raam eruit gehaald. Oeh, zo, dat is zwaar. Bonjour! We hebben besloten om onze petroliekachel in de caravan in te ruilen voor een houtkachel. Hout is hier genoeg op het terrein aanwezig, dus dan zijn we daar ook self-sufficient in. Dan kunnen we weer een mooie stap gemaakt in zelfvoorzienend leven. En we hebben gewoon geen zin om die hoge prijzen te betalen die ze nu rekenen. Die winsten gaan allemaal naar de grote corporates. Dan hebben we gewoon geen zin om aan mee te werken. Ik ben begonnen met het verzamelen van hout. En het in de schuur te leggen. En Sander is ondertussen begonnen met de installatie van de houtkachel in de caravan. Kijk, ik heb al het hout van buiten naar binnen gebracht. Dit zijn allemaal planken en balkjes die Sander nog gezaagd heeft bij de eerste lockdown in maart 2020. Toen hadden we geen spullen en de winkels waren dicht, dus is die maar gaan zagen. Nou, dit is van de eerste snoei hier, 2018, zeg maar de eerste oogst van het terrein. Hele mooie dikke takken. Essen, acacia en hazelaarhout. Nou, als je die klein knipt, kan je dat hartstikke goed gebruiken voor de kachel. Nou, zoals ik al zei, is Sander bezig om in de caravan de houtkachel te installeren. Hij heeft hier een raam eruit gehaald. En een wand erin gezet, waardoor de pijp van de houtkachel eruit kan. En dan komt hier zo door het dak komt de schoorsteen. Dit is ons houtkacheltje. Komt nog uit Nederland. Dat hebben we in onze huiskamer gestookt. En binnen. Oeh, Sander rookt al. Sander is even wat uitrusten. Kijk. Nou, de kachel. Het is heel belangrijk dat het natuurlijk brandveilig is. Dus hij heeft hier 2 planken eronder gedaan. Dat het goed genoeg stevig is ook. Want het is best zwaar zo'n houtkachel. Er zitten ook stenen in voor de straling. Nou, keramische tegels. Die zijn altijd brandveilig. En die stralen ook weer warmte uit. En een metalen plaat. En hij heeft een mooie dichte pijp gemaakt. Die zo meteen op de kachel kan worden gezet. Dit wordt de dakdoorvoer. Heeft Sander helemaal, oeh zo, dat is zwaar, zelf gemaakt. Van dit L-profiel. Dat is al 22 jaar oud of zo. Komt uit de liften waar hij toen werkte. Nooit geroest. Toen wisten ze nog hoe dat moest. Tegenwoordig niet meer. Maar ja, in Frankrijk betaal je ongeveer 135 euro voor een dakdoorvoer. Ja, een beetje onzin voor een stukje ijzer. Dus Sander helemaal zelf gemaakt. De schoorsteen is aangesloten. Nog niet helemaal klaar. Nu laat het licht. Kijk, er komt rook uit de schoorsteen. Oeh, dat ruikt lekker. Zo heerlijk die lucht van verbrand hout. Nou, dat ziet er toch heel professioneel uit. Lijkt wel een beetje op een snackbar. Inmiddels genieten we alweer een week of zo van onze eigen hout en ons eigen houtkacheltje. Het lijkt wel alsof die gemaakt is voor de caravan. Een heerlijke droge warmte. We hebben geen vieze petrolielucht meer in de caravan. En hij blijft heerlijk stralen. Dus als dan een keer de deur open gaat, dan is het niet gelijk afgekoeld. En het ziet er gewoon natuurlijk fantastisch uit. Dat hadden we veel eerder moeten doen. Maar ja, eerst moet er altijd een noodzaak zijn. Hè? Dus dankjewel oliemaatschappijen. Om zoveel winst te pakken. Wij doen ons eigen ding. A plus!